KLM takes corporate social responsibility very seriously. And the flight of today is an example of it. But environment is not the only thing. Planet is important, but also people. And I'm very proud that KLM recognized that already 70 years ago. KLM Health Services is now about 70 years old. In the times of Plesman, Meneer Plesman, founder of KLM, he already realized that for passengers and for staff, medical care is very important. And nowadays, with infectious diseases, with people with diseases, elderly people traveling a lot, it is even more so. And tonight is special because Erasmus MC, the academic center in Rotterdam, the largest academic center in Rotterdam, and KLM Health Services are talking, I think, about a year now, about the growing market of medical travel, of people wanting to get medical care in the Netherlands or maybe elsewhere in the world. But one thing that it has changed very slowly is the way and the places where we seek healthcare for our medical problems. And it's only slowly changing to that now. A long time ago, travel for healthcare is in particular related to the elderly, and what they were looking for was places with clean air, warm temperature, and warm water. Things that you have more than anything anywhere else here at Aruba. But that was healthcare travel. Now that has changed, and many people, patients, physicians, hospitals, and also health insurance companies have come to realize that with the current stage of healthcare worldwide, you really need international partners. Voor ons stond voorop dat wij kwaliteit wilden, natuurlijk. Die kwaliteit is in geval van uitzendingen niet alleen de medische zorg, maar je moet zich voorstellen dat er ook een stukje logistiek omheen bij komt kijken. De meeste van onze patiënten worden uitgezonden met een begeleider. En zowel de begeleider als de patiënt moeten worden opgevangen. En niet altijd hoeft de patiënt opgenomen zijn in het ziekenhuis, maar moet wel voor behandeling beschikbaar blijven. Dus voor ons is die logistiek ook heel erg belangrijk. En ook daarin hebben we begrepen, heeft Erasmus de nodige ervaring en is willing met ons te zoeken naar hoe we dat verder kunnen uitbreiden en afstemmen op de groep van Arubaanse patiënten. We hebben er alle vertrouwen in, meneer Kuipers, dat we in de komende weken, tot een afgerondere afspraken kunnen komen met betrekking tot de uitzending van Arubaanse patiënten naar uw ziekenhuis. En we hopen op een lange en vruchtbare samenwerking.